De politie ligt letterlijk onder vuur. Rellen, geweld en steeds meer mensen die een hekel hebben aan de politie. Zijn dat allemaal gewetenloze criminelen of is er meer aan de hand? In een fatsoenlijke maatschappij is de politie waakzaam en dienstbaar. Waakzaam zodat de boeven worden opgepakt. Criminelen zijn vaker agressief en als ze vast worden gezet, dan kunnen ze niet meer op straat geweld gaan plegen. Dienstbaar zodat de normale burgers tevreden zijn met de dienstverlening van de politie, waardoor ze respect hebben voor de politie en hun medewerking willen verlenen. De politie is immers maar in de minderheid en ze hebben de bevolking keihard nodig om de boeven te kunnen opsporen. Dit sprookje heeft ervoor gezorgd dat veel mensen een haast onbeperkt vertrouwen hebben in de politie. Dat gaat zelfs zo ver dat als je kritiek hebt op het functioneren, het hele internet boos wordt. Politieagenten worden gezien als de helden die te strijden trekken tegen de zwaarste criminelen. Daar moet je niet negatief over gaan doen. De harde realiteit laat echter een veel minder rooskleurig beeld zien over het functioneren. 1. Oplospercentage. De politie lost nauwelijks misdrijven op. Uit onderzoek van RTL Nieuws blijkt dat 21% van de aangiften meteen in de prullenbak verdwijnen zodra je het politiebureau verlaat. Nog eens 42% van de misdrijven wordt per definitie niet opgelost omdat de politie geen dader kan vinden. Dan hou je dus 37% van de misdrijven over waarin iemand als verdachte wordt aangemerkt. De politie zegt dat je daaruit geen conclusies kan trekken. Het systeem van de aangifte zou niet geschikt zijn om prestaties te meten. En dat klopt helemaal. Als je gaat kijken naar de echte prestatie, dus niet alleen de opsporing van de verdachte, maar ook de berechting, een veroordeling en een straf, dan is dat percentage slechts 5%. En dan moet je ook nog bedenken dat de politie heel vaak aangifte niet opneemt, waardoor het percentage daalt naar 1,8%. De politie lost slechts 1,8% van de misdrijven op. 98% dus niet. 2. Respect. Alle internetmoraalridders ten spijt zijn er een heleboel mensen die een negatieve ervaring hebben met de politie. En het zijn echt niet alleen maar zware criminelen. Het zijn slachtoffers van misdrijven die door de politie niet serieus worden genomen. Het zijn mensen die aangifte komen doen, maar waarbij de aangifte niet wordt opgenomen, ondanks dat de politie daar wettelijk toe verplicht is. Het zijn automobilisten die voor lullige overtredingen torenhoge boetes krijgen. En het zijn onschuldige burgers die als een hond worden behandeld door de politie en soms zelfs onrechtmatig gedrag tegen zich moeten tolereren. 3. Falen. Er gaat geen dag voorbij of er staat wel iets in de krant over het falen van de politie. Zomaar een moordverdachte laten lopen en dan opeens raar opkijken als er iemand vermoord wordt. Signalen van kindermisbruik niet serieus nemen en dan het vreemd vinden dat er iemand is die 80 kinderen heeft misbruikt. Een weblogger lastigvallen en op zijn deur bonken en geen capaciteit geven aan het opsporen van pedofielen. En vervolgens heel verontwaardigd doen als het slachtoffer van zo'n pedofiel zelfmoord heeft gepleegd. En dan maar roepen, ja maar we hadden geen capaciteit, we hadden geen geld. Het is maar net waar je prioriteiten liggen. En dan heb ik nog niet eens gesproken over de fraude en corruptie bij de politie. Een extreem lage pakkans, geen respect voor normale burgers, falen, fraude, corruptie, discriminatie, klassenjustitie, excessief geweld, onrechtmatig gedrag. De politie heeft iedereen tegen zich in het harnas gejaagd. Geen wonder dat er rellen uitbreken. Geweld tegen de politie is natuurlijk onaanvaardbaar, maar de politie heeft zichzelf gediskwalificeerd door zijn gedrag. Burgers geven tegenwoordig aan dat ze meer last hebben van de politie dan van de criminelen. Dat zegt toch genoeg?